Het Frieske landschap had de Sjerwest in Sint-Petersburg, in Barcelona, in Brazilië en Japan. Maar dank aan Gerrit Benner, de bekendste Frieske landschapsschilder van de 20e eeuw. Gerrit Benner is met zijn schilderijen bekend geworden in binnen- en buitenland en had een soort belangrijke prijzen won. De vrouw die Benner schilderde wie een dremerige sprookjesvrouw, met kei, hindes, loon, wetter en wolken. Hij schilderde met heldere kleuren, maar liet een soort aan de verbeelding hoor. Karel Appel, de wereldverneemde schilder uit Amsterdam, die neemde hem een rasschilder met een Noordse fabelachtige kant in zijn werk. De groene gruiden, het vee, de blauwe loften, het wetter, de terpen, de tjerkentworkers en de vogels. Een prottemeeske vinden het vlakke Frieske land bijzonder mooi. Des te vreemder is het eens dat er net een soort oude schilderijen te vinden binnen dat het Frieske landschap op de Sjen is. Nederland kent verneemde landschapsschilders uit de 17e eeuw en later, als Johannes Vermeer, Jacob van Ruisdael en Hendrik Averkamp. Maar die ha het paard naar uw provincie net vinden kent. En Frieske landschapsschilders wienden net in die tijd, te Meesen, Gingerutte en bekende. Pas in de tweede helft van de 20e eeuw komt de landschapsschilderkunst je goed los. Schilders beelden het landschap dan vaak uit op een eigen wijze, een expressionistische wijze. Ze lieten de dingen zien, zat zij dat wel. Al of net neffens de werkelijkheid. Ze hoeft een hoes net per vast op een groen te staan en kunnen meeske er oors uit zien als in het echt. Kijk wat die man ken, moet ik ook kennen. Dat zou de jonge Gerrit Benner uit Ljouwert als er nou een tentoonstelling giet van een bekende Vlaamse expressionistische schilder. Gerrit is in 1897 binnen en is huisschilder. Maar hij had meer nog dan het echte kunstschilderen. Een opleiding daarvoor had er net volgen, dus hij moet het hem zelfs leren. Gerrit begint hem te verdiepen in de kunst en maakt het onder oren kennis met het werk van de Grijnslander graficus Hendrik Nicolaas Werkman. In 1946, Gerrit Benner had correct zijn eerste tentoonstelling houden in Grijns, stuurt de dochter van Werkman 2 jonge kunstenaars naar Ljouwert. Zij vindt dat beide jongkerels maar eens bij Gerrit Benner zijn moeten. Gerrit liet zijn gasten zijn werk zien en ze houden contact. Deze beide mooien zullen uitgroeien tot 2 van de grootste moderne schilders van Nederland. Karel Appel en Corneille. De groenlissers van de wereldverneemde kunstrichting Cobra. Ze bedacht Gerrit Benner in 1950 in Amsterdam dat er schildert in het atelier de werkruimte van Karel Appel. Appel had een soort waardering voor het werk van Benner, die het, alhoewel er nog midden in de stad wennet, nog heel tijd Frieske landschappen schildert. Zijn stijl komt in de buurt van de Cobra-schilderijen. Alleen er binnen die hier en al abstract. Er is geen voorwerp, gebouw, meeske of beest in waarom te vinden, wils Benner altijd herkenbare zaken schilderen in bloed. Om 1970 komt Gerrit Benner heel tijd vaker waarom naar Friesland. Sta er gewoon verhoor het exinwezen van schilderen. In Amsterdam bezocht hij met heel tijd minder verven en elementen, zo volle mogelijk expressie, zo volle mogelijk sissenschrijft in zijn schilderijen te krijgen. Maar nou, waarom in Friesland, komen de mooie hindes en vogels uit zijn werk weer voor het lucht. De lyriek nemen we dat. Want Gerrit Benner, die een groot pad van zijn leven terugbracht in Amsterdam en hoe de hele wereld reizigen om zijn werk zien te laten, zei altijd: het Friese land is anders dan de rest van Nederland. Het is klaarder. Hij gebruikte zijn schilderskunst om zijn leven van Friesland uit te drukken.